Bersyukur bisa bertemu lagi Fijn dat we hier weer samen mogen komen. dengan orang-orang hebat di Kapela. Met geweldige mensen hier in Capelle. Anak-anak Tuhan dari Bet Adonai. De kinderen van Bet Adonai. Yang terakhir bulan Januari saya ada di sini. De laatste keer dat ik hier was in januari. Sekarang ada di sini lagi. En ik ben blij dat ik hier weer opnieuw mag zijn. Terima kasih Tuhan baik. Dank, de Heer is goed. Dari puji-pujian tadi, Van de lofprijzingen van wah, de mensen. suasananya luar biasa bukan saudara? De sfeer is geweldig. Sukacitanya. De vreugde is enorm. Wow. Nah sebetulnya itu kerinduan Papa terhadap kita anak-anaknya. En dat is wat de Heer eigenlijk van ons verlangt dat we doen. Coba kita lihat ayat ini. Laten we naar deze vers kijken. Filipi 4 ayat 4. Filippenzen 4. Ayat 4. Ja. Apa yang Papa mau untuk kita sebenarnya? Wat wil hij eigenlijk van ons? Filippenzen 4 vers 4. Dia nggak minta berdoa terus-terusan, ya tidak. Hij vraagt niet aan jullie om altijd maar te bidden. Puasa terus, ya juga tidak. En dat je alleen maar aan het vasten bent, ook niet. Tiap menit baca Alkitab juga tidak. En elke minuut de Bijbel lezen, vraagt hij ook niet van je. Ini yang dia minta. Maar dit is wat hij van jullie verlangt. Ayo baca. 1, Kom, laten we samen lezen. 3. 1, 2, 3. Verblijft u altijd in de Heere. Ik zeg het opnieuw. Verblijft u. Amen. Blijf altijd. Bersukacitalah berapa kali? Verblijft u. Senantiasa. Verblijft u altijd. Ini yang Papa minta terhadap kita. Dat is wat de Heer van ons allen vraagt. Dia berkata sekali lagi. En hij vraagt weer opnieuw. Bersukacitalah kamu. Wees blij jij. Kok nggak ada sukacita? Amen. Waar is jullie vreugde? Halo. Huh? Kayak halo. Hallo. Amin. Ini kayak punya utang semua nggak bisa bayar. Susah sekali. Semua kaku itu. Jangan kaku. Oh, bahasa Belanda. We mogen niet stijf zijn. Dus broeders en zusters, laten we allemaal zeggen. Wij zijn blij met de Heer. Amen. Baca lagi. En zo'n smile hè, op jullie Iya. gezichten. Baca lagi. Lees opnieuw. Awas kalau nggak mau melakukan saya ajak bahasa Jawa nanti. Ja, kijk uit hè, want anders ga ik straks niet Javaans lezen. Oke, baca lagi. Verblijft u altijd in de Heere. Ik zeg het opnieuw. Verblijft u. Dus wat doet u? Verblijden. Verblijden. Ja. Amen. Lihat tuh Tony. Waarom? Meneer. Oplop ya dong. Ja, amen. Natuurlijk. Ja. Ada kuncinya. Maar er is wel een sleuteltje. Een sleutel daarvoor. Bersukacita di dalam Tuhan. Maar je moet vreugdevol zijn in de Heer. Bukan di dalam menang lotre. Niet het winnen van de loterij. Bukan di dalam, woi, aku dapat hadiah mobil. Bukan. En niet omdat je een cadeau of een auto hebt gekregen. Secara kuncinya di dalam Tuhan. Maar de sleutel zit hem in de Heer. Di luar dia tidak ada sukacita. Buiten hem om is er geen vreugde. Di luar Tuhan tidak ada jaminan. Buiten de Heer om is er geen garantie. Ja. Betul? Waarom? Hanya di dalam Tuhan. Alleen in de Heer is die er. Nah, sekarang kita akan belajar. We gaan nu leren. Hanya ada 3 penyebab. Er zijn 3 onderdelen. 3 itu banyak atau sedikit? Is dat veel of weinig? 3 kok banyak. 10 banyak. 10 banyak. 10 is veel. Oh, ya betul tidak. Ja, toch? Dat zijn er maar 3. 3 penyebab ini yang membuat banyak di antara kita tidak bisa bersukacita di dalam Tuhan. Er zijn deze 3 dingen die ervoor kunnen zorgen dat er geen vreugde is in ons. Dan 3 ini kecil-kecil. En deze 3 zijn eigenlijk maar heel klein. Tapi gobloknya kita. Maar zo dom zijn wij. Kenapa? Waarom? Mau percaya 3 hal kecil-kecil ini? Alleen maar deze 3 kleine dingetjes onthouden. Dari setan. Die zijn van de duivel. Oke, nomor 1. Nummer 1.
curiga. Apa itu bahasa? Curiga, Misstrauen. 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 Was ist Misstrauen? Bukannya cuma cari. twijfel. Apa? Misstrauen. Achterdocht. Curiga is achterdocht. Achterdocht, ja. Betul? Tidak, bukan achterdocht. No. Coba cari, ayo, tolong carikan bahasa Belandanya. Ayo, yang ngikuti dari Indonesia. Apa bahasa Belandanya curiga? Curiga. Wantrouwen? Wantrouwen. Suspicious, verdacht. Suspicious. Wantrouwen. Wantrouwen. Oke? Curiga itu kecil atau besar? Is dat er iets wat klein of groot is? Kecil, klein. Het woord verdacht, is dat klein of groot? Mengapa curiga itu kecil? Waarom is verdacht maar een klein woord? Karena belum tentu terjadi. Want het is nog niet zeker dat het zal gebeuren. Loh, jawab ya atau tidak? Waarom niet? Semua yang kita curigai, Alles wat wij verdacht vinden, faktanya kecil atau besar? is dat meestal een kleine waarheid of een grote waarheid? Amat klein, ya. Bahkan sering tidak terjadi. Maar die kleine dingen gebeuren vaak ook niet. Loh, betul nggak? Curiga Waarom itu niet? seringkali nggak terjadi. Maar die verdacht gebeuren uiteindelijk ook niet. Sudah mau tidur, enak-enak. Als je lekker wil gaan slapen. Tiba-tiba masuk curiga. En dan komt er ineens bij jou iets verdachts in je gedachten. Ih, jangan-jangan ada maling, ada pencuri. Dat je denkt, hé, dat er maar geen dief is. Ja, is de deur op slot. Bisa tidur lagi tidak? Kan je daar nog slapen of niet? Oh ja, ik wel. Nah, onrustig. Dan ga je onrustig slapen. Ja. Orang itu dari malam sampai pagi nggak tidur-tidur. En zo iemand van de nacht tot de ochtend, die slaapt niet lekker. Yang ditunggu siapa? En op wie wacht hij? Malingnya datang nggak? Malingnya datang tidak? Pencuri. Oh, is de dief gekomen of niet? Enggak, dia lagi ngopi. Hij is koffie aan het drinken. Is er niet. Jadi yang goblok siapa? Wie is er niet dom dan? Kita, wij zelf. Nah, yang curiga tadi. Ja, degene die gedachten, die verdacht maakt. Ada nggak suami nyurigai istri, istri curigai suami? Is er een man die zijn vrouw verdacht maakt? Of een vrouw die een man verdacht is? Ya, yang ngomong enggak sudah janda sebabnya ya enggak. Ook als je al weduwe bent, kan het zo zijn. Loh, bisa nggak suami curiga istri, istri curiga suami? Kunnen man en vrouw elkaar verdacht maken? Begitu curiga masuk, En als die verdachtmaking binnenkomt, sukacita hilang. dan is de vreugde verdwenen. Bukan benar, hilang. Verdwenen. Oh, verdwenen. Iya. Verdwenen, ja. Betul? Waarom niet doen? Saudara, kita harus belajar ini. En dat moeten we nou juist leren. Curiga itu kecil. Het is maar heel klein, die verdachte. Tapi kalau diterima, Maar als je die toestaat en ontvangt, jadi masalah besar. dan wordt het voor ons zelf een probleem, een groot probleem. Pernah lihat ada orang kemana-mana ngempet tasnya. Je hebt toch ook wel eens iemand gezien die stevig vasthoudt zijn Iya, tas stevig tas. vasthoudt. Kenapa? Waarom houdt hij zijn tas stevig Curiga. vast? Ada yang curi, ada yang curi. Waarom doet hij dat? Ada seperti itu? Bestaat er? Ja, Padahal nggak ada pencuri. Oh, is er geen dief dan? Bestaan er geen dieven? Curiga itu mencuri sukacita kita. Mencuri. De dief die steelt de vreugde. Rugi. En dan ben je een verliezer. Nah, maaf ini saya cuma tanya, jangan marah. Sorry, word niet boos, maar ik wil iets vragen. Saya tutup mata saja. Ik doe mijn ogen dicht. Biasanya suami atau istri yang lebih banyak curiga ke siapa? Istri. De man of de vrouw in het gezin is degene die meer van die verdachtmakingen maakt. Ayo, jawab. Geef maar antwoord. Ja? Jawab, jujur. Wie? Orang jujur Man diberkati of vrouw? Tuhan. Wie maakt meer verdachtmakingen? is 3.
Ayo, jujur. Istri Wees curiga. eerlijk. Yang cewek. Istri. Sekarang Nadine aja jawab. Nadine, kamu jawab. Nadine, heb jij maar antwoord. Istri. Dat je iemand verdacht maakt. Lebih sering curiga itu siapa? Istri atau suami? Istri. Man of vrouw. Ik denk mannen zijn wat simpeler of zo. En dat vrouwen wel eerder. Nee, Jeng, jawab aja. Nee, dat is het niet. Een simpel antwoord. Ayo, jujur. Wees eerlijk. Istri. Wow. Vrouw. Saya lebih percaya dia daripada yang lain. Faktanya dalam pernikahan lebih banyak istri mencurigai suami. Het is een feit dat de vrouwen in het gezin de mannen sneller verdacht maken. Selalu mikirnya jangan-jangan. En ze zeggen vaak, doe dit niet, doe dat niet. Misschien. Misschien. Ze denken altijd dat er misschien iets gaat gebeuren. Saya tanya lagi, betul atau tidak? Is dat waar of Tanya, niet? jangan marah. Maar wees niet boos. Knik alleen maar. Karena perasaan perempuan lebih halus daripada perasaan laki-laki. Waarom? Omdat het gevoel van de vrouw is veel fijner dan die van de man. Nah, perasaan itu yang seringkali dimainkan oleh setan. En die gedachten, die gevoelens worden vaak bespeeld door de duivel. Betul nggak, saudara? Waarom niet, broeders en zusters? Maka itu perempuan disebut makhluk halus. Daarom wordt de vrouw vaak zo fijn. Fijne wezen. Fijne wezen. Wijs. Nou, daarom wordt een vrouw ook vaak degene genoemd die zo wijs is. Fijne. Fijn. Fijn. Fijne. Oh, die fijn is. Een geestelijke fijn. Weet Terlalu apa ya? Oh, fijngevoelig. Ya. Betul? Ja, toch? Nah, halusnya ini yang selalu dimainkan oleh setan. En dat fijne, daar speelt de duivel mee. Curiga terus. Ja, en het wordt verdacht gemaakt steeds weer opnieuw. Dikit-dikit lihat HP-mu, man. Teleponmu, man. Ze zeggen, waar is mijn telefoon? Waar is mijn mobiel? Ayo, kamu add siapa itu? Ayo. En wie is dat op je telefoon? Baru keluar 5 menit, di telepon. Ada di En er mana? is nog geen 5 minuten zijn er voorbij. En de telefoon gaat. Ada di mana sekarang? Sampai mana? En wie is dat? Waar ben je? Waar ben je? Sama siapa? Met wie ben je? 10 menit kemudian, En 10 minuten later video call. belt ze met een video. Videocall. 20 menit kemudian, En 20 minuten later, Sherlock. dan heb je Sherlock. Locatie. Iya, apa? Sherlock kasih. Locatie delen. Lokasi dealer ya. Oh, dan moet je de locatie met elkaar delen. Saya cuma tanya, jangan marah. Saya Ik cuma vraag alleen maar, tanya. hè, word niet boos. Ada nggak seperti itu rumah tangga? Zijn er gezinnen die zo doen? Die zijn Ada er tidak? vast. Ayo ngaku. Zijn er gezinnen die zo doen? Saudara, curiga itu kecil. Curiga itu Die kecil. curiga, die twijfel, die verdachtmaking is zo klein. Tapi bisa diperbesar oleh setan. Maar die wordt door de duivel enorm groot gemaakt. Itu yang mencuri sukacita kita. En dat is wat de vreugde van u steelt. Akhirnya suami istri jadi saling marah. En uiteindelijk zijn man en vrouw erg boos op elkaar. Betul? Waar of niet? Nah, saya punya resep. Ik heb een recept. Istri, kenapa? Nanti resepnya begini untuk istri yang suka curiga suami. Ja, want de vrouw die maakt de man nog wel eens verdacht. Pulang dari kebaktian ini Hij gaat terug naar huis van de dienst. ke Mediamarkt, Hij gaat naar Mediamarkt. beli CCTV, Hij koopt een camera. pasang di kepala suamimu. En die plaatst je op het hoofd van haar man. Setuju para suami yang dicurigai istri terus? En bent u het met mij eens dat de man in het gezin altijd de verdachte is? Omdat hij een camera op zijn hoofd heeft. Ya, saya cuma tanya ini, jangan marah. Ik vraag alleen, maar u moet natuurlijk niet boos worden. Curiga itu hal kecil yang dibuat iblis mencuri sukacita. Ja. En zoiets kleins, die verdachtmaking die zo klein is, die wordt door de duivel heel groot gemaakt. Yang kedua,
Ten tweede, Khawatir. zorgen maken. Saya tanya Anda, Ik vraag weer, khawatir itu besar atau kecil? is je zorgen maken, is dat groot of klein? Khawatir itu besar atau kecil? Een antwoord, is het klein of groot? Kecil. Klein. Sama dengan curiga tadi, Hetzelfde als toen net met verdachtmaking, met verdacht zijn. yang kita khawatirkan pasti terjadi atau tidak? Nee, zeker. Datgene waar wij ons zorgen over maken, dat dat ook uiteindelijk gebeurt. Nee. Is dat waar of niet waar? Ayo, Nee. enggak. Nee. Tapi, Maar, maaf saya berkata Sorry, ya. gobloknya kita maar ini. ik die zo dom is, Yang kecil kita besar-besar. en die iets wat zo klein is, maak ik zo groot. Ja. Betul? Toch? Khawatir itu mencuri sukacita Tuhan. Die zorgen die je hebt, die zorgen ervoor dat de vreugde verdwijnt. Ja. Rumah bagus, semuanya dikunci. Een mooi huis en alles is op slot. Aduh, jangan-jangan ada pencuri. Aduh, jangan-jangan saya dirampok. En dan angstig zijn en denk, oh, als er maar niet ingebroken wordt, als er maar niet binnen gaan komen. Bisa sukacita? Kun je daar blij om zijn? Nee, toch? Seharusnya makin tua usia kita, Ja. umur kita makin tua. Ja, en met de dag dat we ouder worden, Harusnya makin pinter nggak? moeten we wijzer zijn. Lu jawab, saya tanya, makin pinter tidak? Ben je dan wijzer of niet? Pinter dalam arti pengalaman. En je bent dan wijzer in de zin van dat je meer ervaring hebt. Dari umur berapa kita kenal khawatir? Dat van een bepaalde leeftijd dat we Umur zorgen berapa? maken. Welke leeftijd is dat ongeveer dat we ons zorgen gaan maken? Betul nggak? Kita sudah sering ketemu khawatir nggak dalam hidup ini? En daarom maken wij ons vaak in ons leven ook vaak zorgen. Sering nggak? Heel vaak of niet? Nah, kalau kita bisa hidup sampai hari ini, Maar als wij tot op de dag van vandaag nog leven, berarti khawatir-khawatir itu terjadi atau tidak? gebeuren dan die zorgen, dat we ons zorgen maken, gebeurt dat? Kalau itu terjadi, kita sudah di kuburan. Want als dat gebeurt, dat we ons al die zorgen maken, dan zijn we eigenlijk al begraven. Betul? Kita nggak di sini hari ini. Maar we moeten kijken naar vandaag. Baca 1 Petrus 5 ayat 7. Laten we lezen 1 Petrus 7, 5 vers 7. 1 Petrus 5 vers 7. Baca firman ini. 1 Petrus 5 ayat 7. 1 Petrus 5 vers 7. Werp al uw zorgen op hem, want hij zorgt voor u. Amin. Serahkan semua khawatirmu kepada Papa di sorga. Leg al je problemen bij de Heer in de hemel. Sebab Papa yang mikirin kita. Want hij is degene die zich Ja, zorgt voor u. zorgt voor jou. Amin. Hij zorgt voor u. Ya sudah. Ja, klaar. Kalau Papa bilang serahkan khawatirmu. Als hij zegt, breng die zorgen naar Tapi, hem. tapi kita nggak mau. Maar wij doen het niet. Kita pegang terus khawatir itu. En we houden vast aan die zorgen. Ingat, Luister. Papa Herinner. nggak, ya, Papa nggak pernah merampas itu, nggak Want de pernah. Heer zal je nooit grijpen. Kalau dia tahu kita tidak menyerahkan khawatir kita, Als wij onze zorgen niet loslaten en bij hem brengen, ya Tuhan nggak bisa apa-apain. dan kan de Heer ook helemaal niks. Saudara, ini loh masalah dalam hidup kita. En dat is ook een probleem in ons leven. Yang Papa minta bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Want de Heer vraagt eigenlijk altijd dat we blij zijn in de Heer, Tapi kita nggak mau. maar we willen niet. Yang pertama apa tadi? Supaya nggak lupa. Wat was de Heer ook alweer van zo even? Curiga. Dat we geen verdachtmakingen maken. Yang kedua apa Amen. ini? En de tweede, Amen. dat we ons zorgen maken. Jadi kalau khawatir datang, Dus als zorgen komen, langsung senyum. dan gaan we lachen. Oh, kamu lagi, aku kenal. Oh ja, jij bent het, hè? Kenal? Ja, ik ken het. Ya betul tidak? Waarom niet? Kan sejak kita masih kecil, khawatir sudah datang. Want toen wij klein waren, maakten we ons al zorgen. Tapi kita tetap sehat, tetap hidup sampai hari ini. Maar we leven, we zijn nog gezond tot op vandaag.
Toch? Apalagi papa minta serahkan. En bovendien vraagt de Heer dat, breng dat bij hem. Dia bertanggung jawab atas hidup kita. Hij is verantwoordelijk voor ons leven. Ya sudah. Ja, klaar. Jamnya tidur ya tidur. Dus als het tijd is om te slapen, ja, ga je slapen. Jangan jam orang tidur saudara melek. En als het tijd is om te slapen, ga geen problemen maken. Terus waktu yang lain kerja, saudara tidur. Aduh, En de een is wakker en de ander slaapt. rugi sekali. Ja, dat Rugi apa ya? ja, Ruby, dan verlies je. Dan ben je verliezer. Kalau papa berkata kepada kita serahkan khawatirmu kepadaku, Als de vader aan jou zegt, aan ons vraagt, breng je zorgen bij mij, dia bertanggung jawab. dan is hij verantwoordelijk. Want hij zorgt voor u. Dia yang mikirkan kamu. Want hij zorgt voor jou. Indah nggak, bagus nggak seperti Is dat ini? geweldig mooi zoals het Luar staat? biasa. Buitengewoon. Ya karena kita yang bodoh, maaf. Wij zijn die zo dom zijn. Zo diminta serahkan seperti Hij pegang zegt, terus. breng het bij hem en we houden het vast. Betul? Toch? Ini saya cuma beri contoh. Ik wil een voorbeeld geven. Apa bahasa Belandanya pikun? Dat is in het Nederlands. Vergesslich eigentlich. Bukan. Vergesslich. Pikun betekent vergeetachtig, misschien zelfs dement. Kan. Orang pikun itu sehat, Ustaz. Maar dementen of vergeetachtige mensen zijn gezond. Betul tidak? Orang pikun itu sehat. Ja, die mensen die dement of vergeetachtig zijn Saya gezond. tanya, kok jangan tersinggung. Saya tanya. Ja, je hoeft daar niet verbaasd te zijn. Die heeft geen rok meer. Ja, die heeft geen wrok meer. Iya, itu sebabnya orang pikun sehat. Daarom iemand die vergeetachtig is, dat hij gezond is. Nggak bisa khawatir, nggak bisa curiga, nggak takut ini, nggak takut itu. Verdachtmakingen, hij is niet bang. Tertawa Van tevoren supaya bisa bersuka cita di dalam je Tuhan. vreugde kunt zijn door de Heer. Saudara, firman ini luar Ja, biasa. Gods woord is heel bijzonder. Yang papa minta bukan doa sekian jam satu hari. En de Heer vraagt ook niet om uren te bidden. Bukan baca Alkitab sekian puluh pasal setiap hari. En niet altijd Bijbelversen te moeten lezen. Puasa. En altijd te moeten vasten. Yang dia minta bersukacitalah senantiasa Wat hij di vraagt. dalam Tuhan. Wat hij vraagt is dat je vreugdevol bent in hem. Sekali lagi ku katakan En bersukacitalah. nogmaals zeg ik, verheug je in de Heer. Nah, setan tidak suka ayat itu. Maar de duivel houdt niet van deze vers. Kenapa setan nggak suka? En waarom houdt hij daar niet van? Karena setan maunya kita susah terus. Want de duivel wil dat we het eigenlijk altijd maar moeilijk hebben. Pagi-pagi bangun, In de ochtend als je wakker wordt. udah langsung dahinya mengkerut, alisnya gandeng. En dan heb je al rimpels op je voorhoofd. Baru bangun, Net wakker. setan datang, De duivel die komt. beri curiga, Hij maakt dingen verdacht. khawatir. Je maakt je zorgen. Hari ini bagaimana ya? Nanti Want bagaimana ya? vandaag hoe en hoe dan straks. Padahal masih di tempat tidur. Maar je bent nog in je bed. Maaf, bodoh nggak? Sorry, ja. Is dat dom of niet? Maka itu jangan bodoh. Wees dus niet dom. Efesus 5 ayat 17. Efeze 5 vers 17. Tuhan berkata begini kepada kita. Efesus 5, 17. Ya. Ja. Wees daarom niet onverstandig, maar begrijp wat de wil van de Heer is. Amen. Bahasa Indonesia bilang jangan bodoh. Itu bahasa Indonesia, betul? In het Indonesisch. Coba bacakan bahasa Indonesia. Probeer iemand in het Indonesisch te lezen. Oh, die zien. Ayo, mereka. Sebab itu janganlah kamu bodoh. Nah, sebab itu janganlah kamu bodoh. Itu bahasa Indonesia. Di Itu sini bisa. nggak ada. Belanda. Ini Belanda. Iya, nggak ada kata bodoh di sini. Oh, nee, maar ada. Die zien onverstandig. Over nggak mengerti. Iya, tidak pandai. Onverstandig, tidak pandai. Niet verstandig, niet tidak pandai. Tidak pandai. Sama nggak pandai itu bodoh, sama. Iya.
Bagaimana supaya kita tidak bodoh? Maar hoe doen we dat dan, dat we niet onverstandig zijn? Berusaha mengerti kehendak Papa. Dat betekent dat we Gods woord moeten begrijpen. We moeten begrijpen wat hij wil. Mengerti kehendaknya. Wat zijn wil is. We moeten begrijpen wat de wil van de Heer is. Apa kehendaknya? En wat is zijn wil? Bersukacitalah berapa kali? Wees blij in de Heer. Terus menerus. Altijd. En niet doorgaan. Itu kehendaknya. Dat is zijn wil. Maka itu kalau kita tidak mengerti kehendaknya, Dus als wij zijn wil niet kennen, kita jadi bodoh. dan worden we dom. Jangan khawatir. Maak je geen zorgen. Itu kehendaknya. Want het is zijn wil. Karena dia jamin hidup kita. Want hij Jamin, verzekerd. hij garandeert ons. Ya sudah. Dus, klaar. Aduh, susah sekali ini saudara ini. Ja, Nggak ada semangat begitu. Ik zie geen vreugde. Harusnya bersemangat Je mendengar moet blij firman zijn om ini. het woord te horen. Amen. Amen. Yang ketiga, Ten derde, jengkel. Jenkel is Bukan jengkol. Irritatie. geïrriteerd. Irritatie. Jenkel is geïrriteerd. Irritatie, ja, irritatie, irriteert. Irritatie, irritatie, irritatie. Betul? Iya. Oke. Ya. Geërgerd. Irritatie. Erger, sama ya. Erg geïrriteerd. Oké. Samen. Besar atau kecil? Is dat klein of groot? Ook klein. Klein. En allemaal zo. Ook klein. Allemaal. Iya, allemaal klein. Allemaal klein. Jengkel. Jengkol. Geïrriteerd raken. Ada orang lagi duduk, Er is iemand die zit, minum kopi, die drinkt koffie. terus ada orang jalan di En er is iemand die voor hem loopt, die hinkt. tersinggung. En raakt Jenkel. geïrriteerd. Kamu jalan gitu kenapa? Hé, en waarom loop je zo, zegt hij. Ada nggak orang seperti itu? Is er iemand die zo doet? Terus saya tanya, ada tidak? Is hij ook niet? Mama kakinya sakit kok kamu yang pusing? En hij heeft dan misschien pijn en jij bent degene die verward raakt, die in de war is. Betul? Toch? Orang yang suka jengkel Iemand die graag geïrriteerd raakt, itu langganan setan, kelantennya dat is setan. een klant van de duivel. Oh iya. Enak nggak jadi kelantennya setan? Is dat fijn om langganannya een klant van de duivel te zijn? Begitu setan tahu ada di antara kita gampang jengkel, suka jengkel, En de duivel weet hartstikke goed hoe makkelijk het is om jullie geïrriteerd te maken. setan kirim yang macam-macam. En hij stuurt van alles op je af. Kalau enggak, apa? Kepada orang itu. Iya kepada orang itu Hij stuurt het dikirim. naar juist die mensen toe. Kalau tidak ada orang di sekitar orang itu, Als die mensen er niet zijn tussen de andere mensen, kucing bisa dipakai membuat jengkel. dan kun je zelfs een kat gebruiken om geïrriteerd te raken. Pernah jengkel dengan lihat kucing berak? Heb je ooit geïrriteerd geraakt door een kat die aan het overgeven was? Memang Pak, waktunya kucing berak kok kita marah ya? Dan word je boos, Undang. Betul? toch? Maar Maka itu gampang sekali setan mencuri sukacita yang Tuhan berikan het itu. is zo makkelijk voor de duivel om die ergernissen bij ons te brengen. Anjing tetangga gonggong-gonggong, kenapa ikut jengkel? Hè? En de hond van de buren die is zo enorm aan het blaffen. Waarom raak je geïrriteerd? Waarom? Betul? Bodoh nggak kita, maaf. Wie is Bodoh. er dan dom? Zijn wij dan dom? Hal-hal kecil ini jangan dibiarkan mengotori hidup kita. Laat zo'n klein dingetje niet de motor zijn in je leven. Setuju saya Ben ngomong je het ini? daarmee eens dat ik dit zeg? Rugi sendiri. Want dan zijn wij de verliezers. Orang yang selalu bersukacita, Iemand die altijd blij is, nggak perlu ke dokter, nggak perlu ke apotek, nggak perlu ke rumah sakit, die niet naar de dokter hoeft, niet naar de apotheek, niet naar het ziekenhuis. nggak ada penyakit. Die heeft geen ziekte.
Betul? Maar Karena sukacita terus. want hij is altijd blij. Begitu orang gila lebih sehat daripada yang waras. Lebih sehat. Dat wij gezonder zijn Gekke dan... mensen zijn gezonder dan wij. Oh ja, zodat geen mensen gezonder zijn dan wij. Gekke. En gekker. Kenapa orang pikun, orang gila lebih sehat? Dat hij dat verkeerd. Waarom zijn zieke mensen gezonder dan wij? Gekke mensen. Waarom gekke mensen zijn? Oh, waarom zijn gekke mensen gezonder dan wij? Iya, orang gila nggak mikir. Nah itu dia. Nggak khawatir, nggak jengkel, nggak curiga. Iemand die gek is, die maakt zich geen zorgen, die maakt geen verdachtmakingen en die raakt niet, ergert zich niet. Dia nggak tahu dia dapat apa makan. Ya sudah. Dus klaar. Iya. Kelar gitu. Nah kalau firman ini kita praktekkan dalam hidup kita, Als wij Gods woord in ons leven toepassen, aduh hidup ini luar biasa. dan is dat geweldig, buitengewoon. Kehadiran Tuhan Yesus di hidup kita De aanwezigheid van de Heer in ons leven, akan dirasakan oleh banyak orang di sekitar kita. Amin. die zullen andere mensen ook voelen. Saya aminkan itu. Amin ya. Amin. Ini yang Tuhan cari di antara kita. Dat is wat de Heer zoekt onder ons. Amen. Yohanes 8, Johannes 8, coba lihat ayat 44. Johannes 8, 44. vers 44. Siapa setan itu? Wie is die duivel? Ya, kita sih nggak perlu tanya. Ya, coba bacakan. Siapa setan itu? Johannes 8, vers 44. U bent uit uw vader de duivel Bapak En untuk wil- setan itu. en wilt de begeerte van uw vader doen. Waduh, jangan ya terus. Die was een mensenmoordenaar van het begin af Pembunuh manusia juga sejak awal terus. en staat niet in de waarheid. Ya, Want lanjut. er is in hem geen waarheid. Wanneer hij de leugen spreekt, spreekt hij vanuit wat van hemzelf is. Want hij is een leugenaar en de vader van de leugen. Bapaknya siapa? Welke vader? Pembohong, De bedrieger, Ya leugenaar ya. de leugenaar. Wow. Ja. Nah, masa saudara mau percaya bapaknya pembohong itu? Ja, het kan toch niet zo zijn dat u die leugenaar gelooft? Tidak. Betul? Toch? Tapi faktanya? Maar wat zijn de feiten vaak? Eh jangan bilang kadang-kadang. Iemand zegt ja af en Ya, toe. kadang-kadang kalau Nee. lemah. Nggak bisa, harus kuat terus. Nee, je moet krachtig zijn. Kalau Tuhan Yesus berkata kepada kita, Als de Heer tot ons spreekt setan itu bapaknya pembohong. Ya, benar. en die zegt dat de duivel veel leugens met zich meebrengt, Tapi Papa di surga, maar de Vader in de hemel, Waarheid. Jujur. jujur kebenaran. die Papa spreekt de segala waarheid. kebenaran. Die spreekt dan de waarheid. Seharusnya kita percaya yang mana? Dus wat moeten wij geloven? Bapak yang mana? Ayo Welke jawab-jawab. Vader moeten wij geloven? Tidak. Bapak di surga, We Bapak moeten de Vader in kebenaran de itu. hemel geloven. Amen. Karena dia nggak pernah bohong. Want hij bedriegt je nooit. Tapi sekali lagi, Maar opnieuw, faktanya. maar de feiten, Ayo, saudara lebih percaya siapa? wie gelooft u liever? Omongan Wie orang. gelooft u meer? Setan. Setan. Enggak, faktanya, Maar de Tony. feiten, maar hoe zijn de feiten? Hoe is het in de praktijk? Ayo, manusia lebih percaya siapa? Wie geloven de mensen Jujur. meer? Bukan kadang-kadang. Ternyata manusia lebih percaya si pembohong. Maar de mensen geloven eigenlijk veel meer die bedrieger. Coba perhatikan 3 hal tadi. Kijk naar die 3 dingen van wat we net Curiga. hebben besproken. Verdachtmaking, Khawatir, zorgen maken jengkel. en geïrriteerd raken. Ini semua kan bohong. Dit zijn alle 3 leugens. Belum betul tidak? Waar of niet? Belum tentu terjadi. Dat is nog niet eens gebeurd. Dan tidak ada. En het is er niet. Cuma itu ada di pikiran manusia. Want het is alleen maar in onze eigen gedachten. Nah, itu kebodohan kita. Dat is waarin wij toch zo dom zijn. Harusnya lebih percaya Papa segala We moeten kebenaran meer in itu. de Heer geloven, in zijn waarheid. Amin. Itu ada di firman-Nya. Dat staat in zijn woord. Itu masih ada orang yang
Er is nog iemand die nog verbaasd is. Ayo bangkit. Kom, Amen. opstaan, word wakker. Amin. Amen. Hidup dalam kebenaran ini. Leef in de waarheid. Jangan percaya bapaknya pembohong itu. Geloof die leugenaar niet. Yohanes 10 ayat 10. Johannes 10 vers 10. Akhir daripada perbuatan setan yang menipu saudara. Ja. Dus Johannes 10 vers 10 zegt. Jadi tujuan setan menipu kita Ja, het doel van de duivel is dus om ons te bedriegen. itu ada di ayat 10 ya. En dat staat in vers 10. Ngeri saudara. Goed, dat is, daar krijg je rillingen van. No? De dief komt alleen maar om te stelen, Nah, stelen. Kedua, ketiga, te slachten te slachten. Ketiga, en verloren te laten gaan. ayo verloren. Iblis datang, si penipu datang, setan itu datang De bedrieger komt daar, Satan die komt untuk mencuri, untuk membunuh, untuk om te membinasakan. stelen, te slachten en je verloren te laten voelen. Jelas Tuhan Yesus berkata begitu. Zo duidelijk is het woord van de Heer wat hier staat. Masa model begini masih kita percayai? Hoe kan dat wij dan nog een ander geloven? Loh, aneh bukan? Dat is toch raar? Tapi banyak nggak orang Kristen masih percaya dia? Maar toch geloven nog veel christenen geloven deze bedrieger. Ayo hari ini bertobat. Kom, vanaf vandaag gaan we veranderen. Sudah bapaknya pembohong, En de vader is al een bedrieger. ya, pencuri, pembunuh, pembinasa lagi. Een slachter. En hij wil je dat je verloren gaat. Tapi Tuhan Yesus bagaimana kalimat Maar berikut? hoe is de Heer? Ya terus waktu itu? Vers 11. Nee, nee. Oh, sorry. Ik ben gekomen Nah, aku datang terus opdat zij leven hebben en overvloed hebben. overvloed. Aku datang untuk memberi hidup. Ik ben gekomen om Memberi leven hidup. te geven. Dan hidupnya melimpah. En dat dit leven overvloedig wordt. Luar biasa Tuhan kita. Buitengewoon die Heer van ons. Ayo, lagi sekali mau percaya yang mana? Dus wat wil je geloven? Iya Bapak kebenaran. Onze Vader die de waarheid is. Percaya Tuhan Yesus Geloof in de Heer Jezus. yang memberi kehidupan kepada kita. Die ons leven geeft. Dan hidup yang berlimpah. En dat we een overvloedig leven hebben. Hari ini Vandaag. harus ambil keputusan. Vandaag moet je een beslissing nemen. Mau ikut siapa, mau percaya siapa. Welke kant wil je op? Ini jaminan yang Bapak beri buat kita. En dit is de garantie die wij krijgen van de Heer. Wah, bersama Tuhan itu luar biasa En itu. samen met de Heer is het geweldig. Ayo kita percaya dia. Kom, laten we hem geloven. Yesaya 41 ayat 10. Jesaja 41. Vers 10 ayat 10. Jesaja 41 vers 10. Yesaya 41 ayat 10. Jesaja 41 vers 10. Inilah Papa segala kebenaran. Dia bilang begini kepada kita. En dit is wat hij zegt tegen ons. Wees niet bevreesd, Jangan takut. want ik ben met u. Amin. Karena dia menyertai, karena aku menyertai kamu. Terus? Wees niet verschrikt, Jangan gentar, jangan gelisah. Oke? Jangan takut. want ik ben uw God. Wah, aku ini Tuhanmu. Terus? Ik sterk u. Oh, amin. Kasih kekuatan. Menguatkan. Luar biasa. Terus? Ook help ik u. Dan menolong. Amin. En ook ondersteun ik u met mijn rechterhand. Wow. Amin. Tuhan itu kalau gandeng kita lewat tangan kanannya. Apa artinya? Kalau tangan kanan, Tangan yang kuat. Met de rechterhand apa artinya? Kuat. die ons sterk maakt. Luar biasa. Terus? Die gerechtigheid werkt. Wow, amin. Luar biasa. Buitengewoon. Itu Papa kita di surga. Zo is onze Vader in de hemel. Kalau Papa menjamin kita seperti ini, Als wij die garantie van de Heer krijgen zoals deze, ya jangan mau jadi langganannya setan, goblok. wordt ook geen volger van de duivel. Diberi curiga, khawatir, jengkel. Die je te twijfel brengt, die je verdachtmakingen maakt en die zorgt dat je geïrriteerd raakt.
Rugi kita. Dan ben je de grootste verliezer. Ayo hari ini bangkit, saudara. En vandaag, broeders en zusters, staan Semangat we di dalam Tuhan. vol vreugde in de Heer. Bersukacitalah Wees blij in de senantiasa Heer. Altijd. di dalam Tuhan. In de Heer. Itu kekuatan yang luar biasa. En dat is een kracht die buitengewoon is. Ada masalah, Zijn er problemen? tidak apa-apa. Maakt niet uit. Sebab kita sudah kenal masalah itu. Want die problemen kennen we eigenlijk al. Yakin? Nee, eens, zeker. Jadi kalau dia datang lagi, Dus als hij weer komt, aja duduk. nodig hem maar uit om te gaan zitten. Ayo, kamu mau apa sekarang? En dan zeg je, wat wil je nu? Aku sudah kenal kamu dari dulu. Ik ken je al.